Nimwegen spreekt een taal van essen en van zetten. En zonder veel omhaal doen we op F of V niet letten. Dit is de start van het Sonnet voor de stad. Een bekend gedicht over en in het Nijmeegs dialect, de stad waar ik op dit moment woon. Het sonnet is sinds 2011 te lezen in de hal van het Nijmeegs Stadhuis en drukt zowel de liefde voor de stad als de liefde voor het Nijmeegs dialect uit. Typisch voor het Nijmeegs dialect is de verandering van een Z in een S, zet. Een V in een F, V en een G in CH, G. Daardoor lijkt het, vind ik, qua klanken soms meer op het Rotterdams dan op andere Zuid-Gelderse dialecten. We zeggen hier geen S of F, we zeggen hier een Z en een korte V. Een andere bekende zin waarin duidelijk wordt dat Nijmegenaren de A vervangen door de E. Kiek deur, echter die pileur, ze kussen me keur. Nijmegenaren vinden hun eigen dialect het meest ordinaire accent van Nederland, volgens hoogleraar taalwetenschap Roeland van Hout. En diezelfde van Hout ziet bij Limburgers juist het tegenovergestelde. Wij zijn erg trots op ons dialect. In beide kan ik mij vinden. Ik vind het Nijmeegs maar plat en lomp klinken, het Limburgs veel ronder en vriendelijker. Maar gelukkig voor Nijmegen zit er ook nog overlap tussen het Limburgs en het Nimweegs. Ze noemen ze een jongetje een menneke en is een broek een box. En de afscheidsgroet haaien is ook in Nijmegen heel gebruikelijk. Sommige mensen denken dat het Limburgs langzaam verdwijnt, maar als zelfs de Nijmegenaren hun dialect lelijk vinden, kunnen we rustig wachten op de dag dat heel Nijmegen Limburgs lult. Kaltak plat, we zien een jonge rij en hier is de slot. Kaltak plat, zonnegooien hebben we nog niet gehad. Van harte welkom bij deze derde aflevering van PNM Prot Plat, de vierdelige podcastserie van Omroep PNM over de dialecten in de gemeente Peel en Maas. In de eerste aflevering heb ik met mijn gasten gesproken over het belang van de dialecten in Limburg. In de tweede aflevering zijn we dieper ingegaan op het Heljes dialect, met een uitstapje naar het Bolders dialect, of Balders, zo u wilt. In deze derde aflevering over het Brits, het Maasbrees dialect, zijn te gast Frans Bakker, doceert Duits en Nederlands aan de Radboud Universiteit Nijmegen en deed onderzoek naar de dialectgrenzen in Limburg. Niek Wijnen van de Strootvlotse schrijft al tientallen jaren liedjes en teksten in het Maasbrees voor onder meer carnavalszittingen en een Maasbrees mannenkoor. En Koos en Frank Wijnen, samen schreven ze met Mieke Wijnen als eerbetoon aan hun man en vader Frits Wijnen een supplement van het Maasbrees woordenboek. Frans Bakker, we beginnen met u. Goedemorgen. Goedemorgen. U heeft Duits gestudeerd, dialectkunde als bijvak en Nederlands en Duits gedoceerd, redacteur van dialecttijdschrift Veldeke geweest, gepromoveerd op onderzoek naar dialectgrenzen in Limburg. Waar komt die interesse vandaan in de dialecten van Limburg? Dat is een moeilijke vraag. Ik denk dat dat komt omdat bij ons thuis verschillende dialecten werden gesproken. Ik ben geboren in Blerik. Mijn moeder die praatte Vendels met wat Blerikse woorden. Mijn oma die kon echt Bleriks praten. Mijn vader kwam uit Zuid-Limburg. Mijn grootvader die sprak Vendels, maar met een beetje Tegels accent. Later, na zijn dood, heb ik pas gehoord dat hij eigenlijk ook Tegels sprak. Dus ik denk dat dat mijn interesse heeft gewekt. Dat ik elke dag thuis verschillende dialecten om me heen hoorde. En de leuke vraag is dan, welk dialect ga je dan op een gegeven moment zelf spreken? Vendels met Blerikse woorden erin. En ik heb heel goed opgelet naar hoe mijn oma spreekt. Dus ik kan ook Bleriks spreken. Oké, kijk aan. We hadden van tevoren al even contact met elkaar. Ja. En toen gaf u aan dat op de lagere school al u opviel dat klasgenoten uit Maasbree typisch Britse woorden gebruikten. Wat voor soort woorden moet ik dan aan denken? Ja, dat was op de middelbare school. Nou goed, ik vergeleek het dan met het Bleriks, dat er het meest op lijkt. Tenminste van de dialecten die ik ken. Blerik is mondig en een Maasbrees is mandig. Hè? Even kijken. Brits. Hè? En in Blerik heb je een breedse weg. Dus in Maasbrees is het korter, Brits. En in Blerik zeggen ze net zoals een Venlo ook. En een Maasbree ook, dat soort dingen. Dus vaak wat korter in het Maasbrees, heb ik het idee. Het okta klinkt al meer als Zevenum, Horst die kant op, denk ik dan. Ja, kijk, kijk, in het noorden had je dan ook, en dat is dan verkort, en die oude is uit het zuiden gekomen. Dus de oude is ouder in elk geval. De oude is O geworden vaak, en dat moet dan heel snel korter zijn geworden. En zo is dat blijven bestaan. Ja, de reden dat ik u voor deze uitzending heb uitgenodigd is omdat u gepromoveerd bent op de vraag waar de grens tussen het Noord-Limburgs dialect, het Kleverlands,
en het Zuid-Limburgs dialect, het Zuid-Neder-Frankisch, precies ligt. En die grens wordt de Uerdingerlinie genoemd, als ik het goed uitspreek. De grens tussen ik en ech. Ja, en wat zijn nog meer belangrijke kenmerken van die grens, behalve ik en ich? Het andere hoort er ook bij, ook en aug. Ik moet er eigenlijk iets bij vertellen. De Limburgse dialecten zijn eigenlijk Nederlandse dialecten die door het Keuls zijn beïnvloed. Dus een Duits laagje eroverheen. En dan is de vraag altijd, tot hoe ver reikt dat? In het zuiden is het heel duidelijk. Als ze gaan kijken, wat is er Duits en Nederlands aan een dialect, dan gaan ze kijken naar medeklinkers. Bijvoorbeeld in Kerkrade, dat is meer Duits dan Limburgs. Dan zeggen ze maken tegen maken. Nou, maar goed, iets eroverheen heb je ook nog verschillen. En dan zijn ze gaan kijken, tot hoe ver reikt dat? En toen hebben ze gezegd, of sommige mensen hebben gezegd, nou, het noordelijkste waar dit nog optreedt, is in die 2 woorden. Ik, ook, aug. Het gaat dan om de medeklinkers. Dus alles waar ze ik en ook, of iets die klinker kan veranderen, zeggen, is geen Limburgs, dat is Kleverlands. Zeiden ze. Alleen het gekke is, als een Zuid-Limburger iemand Maasbree zou dus Kleverland zijn, net zoals Venraas, Kuiks, Nijmeegs. Alleen als een Maastrichtenaar bijvoorbeeld, als die Venraas hoort, dan gaat hij Nederlands praten. Dat vindt hij te ver afstaan. Als hij Maasbrees hoort, dan gaat hij toch Limburgs praten. Met andere woorden, die grens ligt ergens daartussen. Daar heb ik onderzoek naar gedaan. En dan blijkt eigenlijk dat een Zuid-Limburger meer naar de op de klinkers let dan op die medeklinkers. Dus als iemand in Maasbree hoort de breve schoot. Je zegt breef? Breef, ja. Oké. De breve schoot, dan denk ik, oh, dat is net zoals wij. Dus dan gaat hij Maastrichts praten en in Venra hoort hij een brief is goed. Dan denk ik, dat is geen Limburgs meer. Dus Maasbree hoort ook bij het Limburgs. Ja, waar ligt die grens dan wel? Ik heb 3 zones gevonden. Een zuidelijke die houdt op de noordelijkste plaatsen zijn Velde, Grubbevorst, Zevenum, zit er net tussen, Maasbree zeker. Nou, dat zijn ongeveer de noordelijkste plaatsen. Dan komt er zo'n tussenzone met Horst en Arsen. En Zevenum zit weer tussen die 2 plaatsen in. Maar als je moet zeggen, hoor die bij het zuiden of bij het Kleverlands, dan mag je die ook nog bij het zuiden trekken. Dus laten we zeggen, Horst is met een beetje goede wil ook nog Limburgs. En alles wat daarboven is. Dus overal waar ze gooi een brief zeggen, dat is, mag je bij het Limburgs trekken. En daarboven niet meer. Ja, dat zit hem vooral in die klanken. Dus niet zozeer in de K of de G en de CH in ik en ich, maar meer in de klanken. Ja, je ziet hoe een Zuid-Limburger erop reageert. Hè. Die hoort het wel en die zegt ik schreef. Dat vindt hij gek klinken. Maar ja, als je dan breef hoort en diep en dat soort dingen, dan vindt hij nog net Limburgs genoeg. Ja, ja, dat gaat eigenlijk onbewust, lijkt me zo. Ja, onbewust. Ja. Ja. Ik heb ook vaker meegemaakt, dat is wel leuk. Dan zeggen ze, waar kom je vandaan? Geboren in Blierik en zo. Oh, dat is geen Limburg meer, zeggen ze dan. Maar dat zeggen ze wel in het Limburgs tegen mij. Dus daarmee geven ze wel aan dat het bij Limburg hoort. Dus, en dan zeg ik altijd heel gemeen om ze te pesten. Zullen we dan maar verder gaan in het Nederlands? Dat doen ze nooit. Nee, en dat gaat ook onbewust. Wat ook onbewust gaat is dat u Nederlands tegen mij aan het praten bent. Dat mag ook het Limburgs natuurlijk. Ik kan het gewoon in het plat weer doen als je dat wilt. Ja. Hoe heeft u dat eigenlijk onderzocht, waar die taalgrens precies ligt? Om talen te... Eigenlijk hebben we dialecten gemeten. En hoe doe je dat? We hebben bepaalde woorden gebruikt, die worden gebruikt om talen te vergelijken. Nou, dus van een heel stel woorden, dat zijn huisstijl- en keukenwoorden, die zijn ooit eens opgesteld door een Amerikaan. Dus ik, jij, groot, klein, man, vrouw, berg, vuur. Echt van die hele eenvoudige woorden. Het idee daarachter is, die woorden worden zo vaak gebruikt dat ze niet snel worden vervangen door leenwoorden. Want als je het woord televisie, plafond gaat pakken, dan denk je, dat is een Frans dialect. Die woorden moet je niet hebben, heel simpele. Nou, daar hebben we dus telkens de plaatselijke variant van gezocht. Dus wat zeggen ze in Maasbree, wat zeggen ze in Venlo, wat zeggen ze in Tegelen, wat zeggen ze in Kessel. Nou, dat is allemaal door de computer gehaald en die heeft gezegd, die dialecten op grond van die verschillende klanken, die horen bij elkaar, die horen bij elkaar en die horen bij elkaar. Nou hebben we verschillende methodes toegepast. Dat is allemaal heel ingewikkeld. Maar
de computer heeft eigenlijk het werk gedaan, heeft gekeken welke dialecten staan het dichtst bij elkaar. En dan krijg je die 3 groepen in Noord-Limburg, die ik net heb geschetst. Dus, Venray en omgeving, Horst is dan een tussengebiedje. En alles wat ten zuiden van ligt. Dus bijvoorbeeld Kessel en Maasbree horen dan ook bij elkaar. Ja, het is eigenlijk gewoon eenzelfde soort dialect. Nou, niet hetzelfde, maar al met al, als je ze op die schaal bekijkt, dan staan ze daar dichterbij. Ja, nou is er nog een andere dialectlijn die door onze gemeente loopt. Dat is de Panningerlinie. Met als belangrijkste kenmerk dat ten oosten van die lijn de S een SJ-klank wordt. Stein en Zwamen en Stroot. Klopt die lijn wel zoals die wordt getekend door de wetenschap eigenlijk ten zuiden van Panningen en Tegelen? Niet ten zuiden van Tegelen. Ten westen daarvan gaat hij naar beneden. Hè? Ja. Volgens mij klopt die. Herman Kromvoets heeft ergens, ik geloof een graszoek of zo, is nog iets anders gevonden, maar in principe wel. En dat heeft ook weer met die Duitse invloed te maken. Dus ten oosten heb je dan die Stus. En op een gegeven moment houdt dat op. Hoe verder van Keulen je komt, hoe zwakker dat wordt. En ergens ligt dan een grens. En die grens die loopt dan zo naar beneden. Die Oerdingerlijn die loopt in Noord-Limburg van west naar oost. En die loopt dan van noord naar zuid. Ja, dus ten westen van Panningen zeg maar, loopt hij naar het zuiden toe. Ja. En een relatieve rechte lijn helemaal naar het zuiden van Limburg. Ja, als ik het goed heb, ten oosten van Maastricht. Want in Maastricht zeggen ze Maastricht, hè, niet Maastricht. Ja. Het schijnt nu wel een beetje aan het veranderen te zijn. Maar dus als je in Valkenburg bent, zullen ze zeggen, ik moet Maastricht. En in Maastricht, ik woon in Maastricht. Ja, dat is eigenlijk weer een heel ander taaltje als je het zo hoort. Wel grappig de verandering, want zo'n dialectgrens is natuurlijk niet statisch. Hè? Die verandert in de loop van de tijd, kan ik me zo voorstellen. Vroeger de invloed vanuit Keulen, maar tegenwoordig misschien wel meer de invloed vanuit het Nederlandse en dat de dialecten wat meer vervagen. Waar gaat het Maasbrees dialect nou naartoe? Ja, waar dat naartoe gaat, dat kunnen de anderen beter. Ik kan alleen zeggen waar het historisch thuis hoort. Hè. En dat is wat ik net gezegd heb. Het ligt net boven die Uerdingerlijn. Maar het hoort nog wel bij Limburgse, de Limburgse klanken. Bijvoorbeeld ook verschil in klinkers. Hè. Dus eine knieën, 2 knieën. Dat soort verschillen. Dat is ook typisch Limburgs. En dat is ook wel een teken dat het Maasbrees bij het zuiden hoort. Zijn de schrijvers van het woordenboek het erover eens? Ik denk het wel. Ik denk dat jullie gaan tien en kneen, bijvoorbeeld. Ja. Ja. Dat zijn toch echt Limburgse klanken? En bijen. Ja, precies. Pool en Peul. Pool en Peul. Ja, er is er nog een omloot erbij. En ook nog een klankverandering is er erbij. Ja. Dat proefschrift heeft hij in 2016 afgerond. Zijn er nou wel andere taalkundigen die u hebt kunnen overtuigen van het verschuiven van die taalgrens? Dat is een moeilijke vraag. Er is een criticus die vond het niks. Ik weet het niet of ik mensen heb kunnen overtuigen. Ik heb ook wel eens kaartjes gezien waar ik ongeveer diezelfde grens ben tegengekomen. Dus dat hing al in de lucht. Het probleem in Noord-Limburg was altijd dat het een vrij dun lijntje was. Zodat ik en echt, dat zijn maar een paar woordjes. En dan zeggen sommigen, ja, maar dat is ook nog schrijven en schrijven. Maar een weert bijvoorbeeld, dat hoort echt bij het Midden-Limburgs. Die zeggen ook schrijven. Ik schrijf. Dus ik denk dat het meer een bevestiging is van wat toch al in de lucht hing. Maar toch nog mensen die het er niet helemaal mee eens zijn. Dus wat dat betreft is er nog wel wat missionarische werk te doen door de mensen uit Maasbree dat het toch echt een Limburgse dialect is. Ja, goed. Ik weet niet of ze dan. Ik weet niet of je ermee zit. Dat ze net angers zijn. Nee, helemaal niet. Nee, dus. Okay. De rivaliteit tussen Baarlo en Maasbree, is die ook terug te zien in de tekst, in de dialecten? Ik weet niet of het plat, dat kunt jij misschien beter zeggen. In de taal niet, dacht ik. Nee, alleen met carnaval. Dan zijn er altijd morgens dat Bree verbalder iets vertelt en Angersum ook. Ja. Maar dan is dat eigenlijk tumpen, een beetje plogen, zeg maar. Tumpen, Ja. dat is ook een woord wat ik niet ken.
Typisch Maasbreeks misschien. Een soort plogen, Ja. zeg maar. Ja. Reden dat ik het vraag is dat we naar een liedje gaan luisteren waar het eigenlijk wel mooi tot uiting komt. Die strijd tussen Balo en Maasbree. Bedrijven. Jos, bedrijf. Ja, bedrijf. Mark! Ja. We gaan beginnen. Ja, ik heb er even een tweede box getrokken van de zenuwen, man. Oh, dat trug ik, ja. Ja, dat zijn meer remsporen, hè. Daar kan ik ook niks aan doen. Ja, kom, we moeten beginnen. Ja, ik weet het al wanneer ik moet beginnen. Ja. Ik zit op de fiets richting Bolen. Want ik heb zin in Chinees. Ik vraag immers op straat of voor mij gaat. Maar hij zegt, ik ben net geweest. Ik bel in de kameraad en zeg, kom ik halen. En dit is wat er zijn. Bollekeer, ik zeg niet dat ik een bollekeer. In een bollekeer, helemaal een bollekeer. Ik zeg niet dat ik een bollekeer. In een bollekeer. Ik stond bij het veer in Balder. Maar ik heb geen klein geld op het tas. Ik zeg dat ik het niet kan betalen. En de kapitein trekt zijn maat. Ik bel naar mijn pa en ik zeg kom ik halen. En dit is wat ze zei. Bollekeer, ik zeg niet dat ik een bollekeer. In een bollekeer, helemaal een bollekeer. Ik zeg niet dat ik een bollekeer. In een bollekeer. Ik stond bij het kunstwerk in Boller. En het zit nog steeds in de knop. Terwijl ik naar boven stond te kijken, komt er een vogel, die schiet mij op de slup. Ik bel naar Knek en zeg kom ik halen. En dit is wat er zijn. Bollekeer, ik zeg niet dat ik naar bollekeer. In een bollekeer, helemaal naar bollekeer. Ik zeg niet dat ik naar bollekeer. In een bollekeer. Ik stond bij het zwembad in Balder. Mijn moeder, die heeft mij net gebracht. Woei met de fiets terug naar huis toe. Maar mijn vrienden, die hebben niet gewacht. Ik bel naar mijn mam en zeg kom ik halen. En dit is wat ze zei. Bollekeer, ik zeg niet dat ik een bollekeer. In een bollekeer, helemaal een bollekeer. Ik zeg niet dat ik een bollekeer. In een bollekeer. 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 Hebben we het nou? Ja, volgens mij wel. Het was ook niet niks. Dat vond ik ook. Bolderker, de lokale zomerhit uit 2015 van de Maasbreese groep Squeezie en de Juicy Jetsers. Naar eigen zeggen staat de groep bekend om de geweldige shows en de geweldig slechte muziek. Het nummer Bolderker schreven ze voor kindervakantiewerk in Maasbree. En de première van het nummer was in het MAF-centrum en later stonden ze zelfs voor een volle tent bij de Ossenfeesten. In 2011 scoorden ze ook ter promotie van het KVW een grote hit met het nummer Gangus Berenvurmig halen. En in 2018 bracht ze het nummer Het is weer carnaval uit. Voor wie geïnteresseerd is, ze zijn te boeken voor al uw feesten en partijen. We gaan luisteren naar het dialectwoord van Jort Theeuwen. Jort is presentator bij Omroep PNM en presenteert onder andere het Vastelovenscafé, dat genomineerd werd voor een lokale Omroep Award. En Jort is bovenal een echte Britse die geïnteresseerd is in muziek, media en het Maasbrees dialect. Mijn favoriete dialectwoord, dat zijn er eigenlijk best wel veel.
Maar laatst hoorde ik er toch eentje waar ik eigenlijk nooit bij stil heb gestaan. Dan heb ik het over het bijvoeglijk naamwoord Swerdes. Geen idee waar het woord precies vandaan komt en of het typisch Brits is, maar vrij vertaald betekent het zoiets als door de weeks. Van kinds af aan is het al een woord dat ik best wel vaak hoor. Ging je afspreken bij een vriendje op de basisschool en daar lekker buiten rauzen, dan moest je natuurlijk wel eerst van moeders je Zwerdese kleier aantrekken. En zeker niet in Zonnissen. Maar ook in gastzaterdagen geleden aan de keukentafel, toen een grote ketel Belgische en tomatensaus op tafel stond. Pap schoof aan en keek het zich aan, tilde de deksel op van de ketel en zei: lekker, dat is goed Zwerdes eten. Het is eigenlijk een best ouderwets woord als je het nagaat, dat bij ons thuis toch nog vaak genoeg gebruikt wordt. Daar sta je dan niet bij stil, wat nu eigenlijk de betekenis is van zo'n woord of waar het eigenlijk in godsnaam vandaan komt. Een herkenbaar verhaal? Zeg het zelf maar. Ja, ik zag hier de gasten in de studio allemaal knikken die uit Maasbree komen. Die kenden het woord allemaal, Zwerdes. Staat het in het woordenboek eigenlijk? Gaan we even opzoeken, komen we later op terug. Nick Weijden, u knikt ook. Het is een bekend woord voor u. Ja, zeker. Ja. Je mag de microfoon even iets dichterbij houden. De microfoon is ook naar je toe te trekken. Dus, in voorbereiding op deze opname las ik een artikel uit 1997 in Op de Maum. Destijds het nieuwsblad voor Maasbree, Baarlo, Kessel en Kessel-Eik. En daarin werden de Straatvlotsen beschreven als een Maasbrees kwartet dat een extra dimensie toevoegt aan de pronkzittingen van C.V. den Hap. En daarmee een begrip, zelfs een legende in de Maasbreese samenleving. Ja, mooi dat u hier bent, Nick Weijden. Schrijft u eigenlijk nog altijd liedjes en teksten namens de Straatvlotsen? Niet meer namens de Straatvlotsen, want helaas zijn er 2 ons ontgaan. Dat is namelijk Jan van Nistelrooy en Louis Lens, die zijn inmiddels gestorven. Maar met Wiet Hermans als overblijvende schrijven wij nog teksten, niet meer voor de carnaval, maar weliswaar vooral voor de Cecilia van het Mannenkoor ieder jaar. Daar wordt dus het jaar doorgenomen op muziek, dus daar schrijven we teksten over. En verder schrijven we vrijblijvende teksten die we zingen in bejaardenhuizen, in verpleeghuizen, bij 50-jarig bestaan van een vereniging of zoiets waar ze vragen of we erop willen treden. Dus, maar dat zijn puur teksten op oud Maasbrees gebruik en weet ik wat allemaal. Ja, wat betekent het eigenlijk, Straatvlots? Nou, eigenlijk is dat geen Maasbrees woord. Waar je de schroeven moet aan eten. Dat is namelijk het Breedse woord ervoor. Dat is een huismus. Maar het Breedse woord voor huismus is schroeven. Maar we hadden er eentje uit Velden bij en ik denk dat die toen het voortouw heeft genomen en die zei Straatvlots. Dus en dat is het. Dat wil eigenlijk zeggen dat wij pikken dus op de straat op waar we dus onze muziek of waar we onze teksten op maken. Ah, daar komt het vandaan. Dus het betekent ook in het veld is eigenlijk huismus. Ik denk het wel, maar ik weet het niet. Hij liep altijd voorop met die dingen, dus we hebben hem laten lopen, dus we zijn er achteraan gegaan. Kijk. We hebben in voorbereiding op deze aflevering een aantal teksten met elkaar gedeeld. En ik zou er bij een aantal even stil willen staan bij tekst gedeeld is, om eens die typisch Breese woorden daaruit te plukken. De eerste tekst is geschreven voor de Ooieren-zitting van Den Hap in 2013. Ja. En vroeger was alles beter, werd er gezegd, maar u hebt zich bij bijna alle veranderingen neergelegd. Dat is eigenlijk de strekking van de tekst. Mag ik u vragen het refrein voor te lezen? Ja. Daar liggen de lenger en de boordrie, daar bloeit mijn Britse lank, daar hoe het vroeger plaren en schoefte was, want alles moest nog met de hank. Daar rie je nou modern machineronk, op lijm, op knieën zeert en zank, daar bouwen boeren generaties lang op het schone Britse lank. Ja, en dan werd dit gezongen op een bepaalde melodie. Ja, en die melodie die is voor de kenners want Ede Staal is een heel bekende Groninger tekstdichter. En die heeft het Erpenland geschreven. En op de melodie daarvan hebben wij de muziek gemaakt. Of de tekst gemaakt. Ja, er zijn een aantal woorden die mij opvallen. Eigenlijk om te beginnen schoefte, maschiner en schoenen. Dus die SCH-klank en niet de SJ-klank. Ja, want dat is namelijk het verschil. Hè. In Maasbree de gebruik is de SCH. In Houtblierig ook bijvoorbeeld. Maar in Baarlo is het schoefte. Of Schravelen of weet ik wat. Die hebben namelijk die SJ, dus die is ook los, die loopt dus ergens tussen ons en Zoeterbeek in. Ja. Ik woon er dus maar vogelvlug nog geen 500 meter vandaan waar ze SJ gebruiken en wij gebruiken de SCH. Ja, nog zo'n woordje is hank. Dus niet hanch of heng. Nee, hank. 1 hand.
Hank. Ja. We hebben het in de hang, dus we beheersen het, een Britse nemen. En wat is het meervoud in het Brits? Heng. Heng, ja. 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 En het woordje nag, dat vond ik dan wel heel erg Nog. venloos klinken. Nog. Ja. Nee, dat is echt Brits, joh. Ja, maar ik kom uit Panningen, dus misschien is dat Ja, is mijn maar referentiekader. Maar zeggen ze, ik dacht dat ze ook nacht zachten in Helden, maar dat weet ik dus van niet. Nou ja, het zou kunnen. Het was voor mij een woord wat mij opviel. Wat mij heel erg Maar venloos... wie zeggen nacht, dus het is nog tijd, of het is nachttijd dus. Ja, ja. Door naar de tweede tekst. Die gaat over kerstmis in Maasbree. Weet u nog voor welke gelegenheid u die geschreven hebt? Ja, we hebben dat op verzoek geschreven. Dit is door het mannenkoor gezongen op een of andere kerstdienst. En ik heb vanmorgen even proberen te zoeken. Ik denk dat het rond 2010 is geweest. Maar het is een melodie van de Schintaler, Limburgs Land. En daar hebben wij dus toen een tekst opgemaakt. Is wat anders dan een normaal kerstliedje. Dus, maar we hebben het met het koor gezongen in de kerk tijdens de hoogmis. Dus het is schimmer de toetste van Kinderen door Stoom. Ja. En daar is inderdaad, daar is het gevraagd met Het refrein. het refrein ervan, ja. Het kerstdiner met rinkvleessoep, die smaakt de bierste goed. En dan misschien een kortelet, hoe een rijntje vet aan zoet. Tweede kerstdag, de deuren op, dan mogen ze weer naar buiten. Een rondje dorp of breukerij en snieën wie aan de koeten. Ja. Eigenlijk te beginnen met kerstmis, of kerstmis en kerstdag, kerstdiner. Voor Ja, kerstmis. Kerstmis is dat, ja. Ja. Kerst, en wie zeggen kerstmis? Waar komt die klank vandaan? Ja, dat ken ik Kijk beter even naar de taalkundige, beter Frans dan de Bakker. taalkundige Ja, voor. precies weet ik het ook niet, maar dat, ik mag gewoon er ook even de blad doen. Dat kunnen we ook dakker en kersen, hè? Zeg je ook tegen kersen, kersen, ja. en nergens. Ja. Dus dat is een, ja, ik weet niet hoe de oorsprong deed, maar het is een algemeen, een verschijnsel dat duiker voorkomt bij ons in de streek. Ja. Ja. En het zinnetje weer moogde weer naar boete. Moogde. Niet mochten, maar... Nee, mogen is in breed. Dus mogen en moogde. Ik moog en verleden tijd ik moogde. Ja, volgens mij zeggen we, als je wat zuidelijker gaat, zeggen we dat dan niet meer. Dan wordt het mochten, volgens mij. Ja, in het Bleriks ken ik meug en meugde, dus dat is ook zwaar geworden. Dus dat is eigenlijk niks bijzonders dat bij ons zo gebeurt. Hout Blierik zei bijvoorbeeld moogde en Blierik zei meugde. Oh, Dus zo. daar ligt het verschil over. Ja. Maar niet mocht of zo. Nee. Ja, moogde. En dan hebben we nog tweede. Tweede. Zeggen jullie niet, maar tweede. Ja. Dat klinkt een beetje Brabantse toon. Tweede. Ja, ik heb het nooit aangeschuurd, dus ik heb het maar... Ik pluk er wat dingen uit die mij opvallen in de tekst. dat Ja. moet. Nou, ik kan het alleen verkloren wie het komt. Dus vroeger is het 2 geweest. Dat is dan verkort. Het tweede. En daarna pas is de E van 2 in 2 veranderd. Dus eerst is de verkorting gekomen en daarna is pas 1 I geworden. Ja. Dat is de geschiedenis ervan. Ja. Voor de laatste tekst gaan we wat verder terug in de tijd, naar 1989. Ja. Een tekst die op de melodie van Het Kapelke van Harry Bordon is geschreven. Zou je het eerste compleet kunnen voorlezen? Dat is het refrein... Nee, dat is het eerste. Wie mijn moeder mij geleerd heeft om te geeën, mij leed zeumeren, kroeten malen met de hank. Wie den haan de kiepen boeten naar kon strijden, was me tevreden met een heel klein stukje lang. Ja, en er zitten een aantal woorden in, misschien omdat het al een tekst uit 1989 is, die ik niet ken. Ja, dat zou kennen. Dat zijn zeumeren. Zeumer, dat is namelijk vroeger deden ze het koren maaien met de zicht en dan door Gerven van Bingen. En toen waren ze nog zo zuinig, zo gauw als die in hupjes stongen, zeggen we dan. Dus die wordt rechtop gezet om te drogen en dan worden in de berm geplaatst werden. Dan bleven er oren liggen op het lang. En dan liepen de dames met zo'n schootvuur en dan wordt die oor die wordt opgegraven, die wordt erin gedaan. En dat was dus het zeumeren. Kijk. En dan kroeten. Kroet, het zijn bieten. Oké. Voederbieten dan. Kroten letterlijk. Kroeten. Kroten. Ja. Dat is de verzamelnaam, hè? Maar dan heb je voederbieten, suikerbieten en dat is de voorkroeten, sokkerkroeten enzovoort. Ja.
gaaien of Geeën. geeën. Wiede. Ja, en treien. Treien, ja, dat is in dit geval is dat. En het woord dus, dat is eigenlijk als de... Ja, wie moet dat even netjes zeggen? Treien, dat wil dus zeggen dat een haan de kip bevrucht, als het ware. Dus dat is het treien. Het treien. Ik vond het keurig uitgedrukt. Ja, nou, nee, oké. Een ander woord wat me sowieso vaker opvalt in teksten in het Brits is het woordje me. Dat betekent men, volgens mij. Oh, dat ken je. Ja, in de laatste zin. Waas me tevreden. Ja, was Met me een tevreden, was men. Ja, was me is inderdaad het Britse woord ervoor. Ja, dat klopt. Ja. Was men. Ja. Ja. En volgens mij zeggen wij dat... Ja, ik zeg wij, omdat ik in Panningen en Helden ben opgegroeid. Volgens mij zeggen we dat hier niet op die manier. Me. Was me tevreden. Ja. Nou ja, misschien iets voor mij... Je zit ook om een zo stuk te zoeken. dichterlijke vrijheid in, moest je denken. Het is niet allemaal... Ja, het is wel dialect, maar het moet op een gegeven moment moet de zin lopen en bijvongende taalkundig verantwoord, zou ik zo maar zeggen. Ja, nee, maar ik lees het vaker hoor, in de Britse teksten. Ik ken natuurlijk niet blad ook me. Ja, was me tevreden, ja. Ja. Dat is eigenlijk een ik-vorm wie moet ik dat zeggen? Ik was tevreden, ja. Was me, in zijn algemeenheid was me... Vonden we dat goed. Ja. Hoe reageren de mensen op uw teksten? Nou, we hebben dus, moet ik eerlijk zeggen, we hebben dus met name, bij de mannenkoers nog altijd zo, want wij treien, nou waren we gelijk voor de 36e of de 37e keer van het mannenkoor, dat we dit jaar zien we nu de tekst aan het maken. Maar voor de carnavalsvereniging hebben we gedaan van 1962 tot 1988, tot 1989 met dezelfde 4 maanden. En toen zijn we er dus gaans mee gekapt. Maar de mensen kwamen, we hebben dat in 2003 nog een keer gedaan, of het was 2010, toen hebben we nog een keer een oorzitting gedaan. En toen kwamen die mensen weer die in 1989 ook nog kwamen, ze ons nog een keer huren. Dus dat is wel leuk. Ja. We hebben zelf gewoon altijd geprobeerd nooit mensen kwetsen. Dat staat er helemaal niet in, want dan is ze zo afgebrand. En toch proberen de zaak te benoemen en een beetje te hekelen. Want we hekelen met vuur van één, maar mijn niet zo gemeen. Dat was de 2 regels hoe we met begosten altijd. Ja, wat voor mensen worden er dan af en toe gehekeld? Nou, met name de politiek, de verenigingen die hoe iets... ofwel heel goed ofwel iets minder goed ging. En dat wordt dus gewoon bezongen in een half uur tijd. Nou, dat was wel leuk. Ik denk dan aan het Maasbreeks Mannenkoor, waar Wim Hermans natuurlijk een prominent lid is. Ja. Die wordt ook wel eens door de mode gehaald dan. Tuurlijk, ja, dat moet er ook door. Ja. Want eerlijk, we besparen nemers, maar we doen ook nemers dus smerig pakken. Dus nee, gewoon de zaak benoemen wie ze is en dan moesten ze ook precies zeggen wie dat het is. Ja. En herkenbare verhalen uit het dorp, kan ik me zo voorstellen. Voor de mensen ook in de verzorgingstehuizen als u daar optreedt. Ja, die vinden dat leuk. Ja, en dan gaan we dus meestal nog terug. Dan hebben we bijvoorbeeld wie vroeger, dat toen de bakkers en de kruideniers gingen nog met kar en peer neven de deur. En daar maken we dan bijvoorbeeld ook een tekstje van. Dan nemen we ook nog die mensen die dat toen waren, omdat we het zelf mee hebben gemaakt. We hebben nog een tekst gemaakt, bijvoorbeeld dat er nog bij ons, ik kom namelijk van de Wetshoeweek, dat is bij mij toe geweest, maar dat is boetenaaf. Maar ik weet nog ten tijd dat er geen verharde weg waren, dat er geen waterleiding was, dat er geen gas was en noem maar op. Nou, en dan kan ze dus daar nog een liedje over maken, en dat is dat mij is gemaakt. En dan kreeg ze dus een inleiding, bijvoorbeeld, die wil ik echt dan even laten horen, maar dat stuk dat wordt dan ingeleid met een kort gesproken tekst en dat is weer gewoon met de druk in een tijd wie er nog geen WhatsApp was, geen Facebook, geen Twitter, geen tablet, geen computer, geen mobiele telefoon, geen e-bike, geen scootmobiel, geen rollator, geen brommer, geen televisie, geen droogtrommel, geen vaatwasser, geen magnetron en boetenaaf geen elektrisch, geen telefoon, geen gas en zelfs geen verharde weg. En dan zingen we door een liedje over. Ja. De koelemoeters, kent u die? Jazeker. Wat betekent dat, een koelemoeter? Dat is een kikkervis. Ja, is dat eigenlijk een typisch Maasbreeks woord? In Brie is het algemeen als Oud-Brits is koelemoeder, ja. We gaan luisteren naar een liedje van Louis Lensen, de koelemoeter.
zo blij dat ik weet ik ben. En dat ik vast een oven vieren ken. Ik gooi van looplezier zolang het gaat. En mensenleven duurt geen eeuwigheid. Het was op schulksjesavond, ik weet het nog heel goed. Wie ik met mijn liefste door bij de vlas rood zoet. Toen keek ik in zijn ogen, die ogen groen wie gras. Zag het wat zoeze doen als ik een koele moeder was. Ik ben zo blij dat ik weet ik ben. En dat ik vast een oven vieren ken. Ik gooi van looplezier zolang het gaat. Een mensenleven duurt geen eeuwigheid. En enkele jaren later, ik was nog niet getrouwd. Wie ik met vastenavond de zaal was omgesjouwd. Toen kwam ze mij weer tegen, ze keek wie een gek. De koele moeder was opeens verkleed wie een kwek. Ik ben zo blij dat ik weet ik ben. En dat ik vast een oven vieren ken. Ik gooi van looplezier zolang het gaat. Een mensenleven duurt geen eeuwigheid. Ik ben zo blij dat ik weet ik ben. En dat ik vast een oven vieren ken. Ik gooi van looplezier zolang het gaat. Een mensenleven duurt geen eeuwigheid. De Koele Moeder, een nummer van Louis Lensje van de LP Bree blief Bree. En Louis Lensje was ook een van de 4 leden van de Strootvlotsen. Persoonlijk vind ik de laatste zin van het tweede couplet erg leuk. De Koele Moeder was opeens verkleid wie een kwek. De vaste luisteraar van deze podcast herkent hierin het favoriete dialectwoord van Jip Huis, kwek of kwak. Een Koele Moeder is overigens niet alleen een kikkervisje in het Brees dialect. Het is ook een naam van de kapel, de Koele Moeders. Ontstaan vanuit het Maasbreese fanfare Sint-Aldegondis. En ze maken van ieder optreden een spetterende show en doen onder andere mee aan het LKZH, het Limburgs kampioenschap Zaten Hermaniekes. Voor het liefhebber, de hele LP Bree blief Bree is onder andere terug te vinden op het YouTube-account van Jort Theeuwen, die u eerder al hoorde over zijn favoriete dialectwoord. Het volgende dialectwoord komt van de Maasbreese Naomi Lela. Naomi draagt op vele manieren haar steentje bij aan Omroep PNM, als presentator, als zangeres en als fotograaf. En toen ik haar vroeg wat haar favoriete dialectwoord was, twijfelde ze tussen een zekdempel, een mier, een durslepke, een slabbertje en een kallewaas, een dronken lap. En uiteindelijk heeft ze toch voor een ander woord gekozen wat vaker gebruikt wordt en wat iedereen in Limburg zal herkennen, maar buiten Limburg aan iedereen moet uitleggen. Het dialectwoord dat ik heb gekozen is enne. Ik vind enne een mooi woord, want ik ken ze eigenlijk voor alles gebruiken. Dus van wie geide, tot wat is er aan de hand, tot gewoon een standaard woordje dat ze kunt gebruiken. En daarom is het een belangrijk woord in mijn vocabulaire. Ja, enne. Ik heb het wel eens uitgelegd aan mensen die vanuit Brabant, waar ik heb gewoond, in Limburg zijn gaan wonen. Dat moest je echt uitleggen, want dat kennen ze niet in Brabant of eigenlijk buiten Limburg, volgens mij niet. Leuk woord. We hebben het ondertussen opgezocht. Schwerdes. Het staat in het woordenboek. Ja, inderdaad. Met de betekenis? Door de week. Ja, precies wat Jort al vertelde wat het was. Ja. Bree, wie me kalde, sprook en proot. Zo heet het Maasbrees woordenboek dat in 2007 verscheen. Het is geschreven door Frits Wijnen, die 2 jaar later overleed.
In die 2 jaar noteerde hij echter weer vele nieuwe dialectwoorden die eigenlijk in dat woordenboek hadden moeten staan. En dit jaar, in 2020, publiceerde zijn familie alsnog een uitbreiding, een supplement op dat woordenboek. En hier in de studio zijn Koos en Frank Wijnen, vrouw en zoon van Frits. En jullie schreven samen met dochter en zus Mieke Wijnen die uitbreiding. Een eerbetoon aan Frits. Mag ik het zo noemen? Ja, dat klopt. Ja, we schreven het niet zelf. Ja. Het was eigenlijk al gemaakt, maar het moest nog nagekeken worden. En het stond eigenlijk ook voornamelijk op de computer nog. En we hebben het zo, het was eigenlijk gewoon gekopieerd, zou ik maar zeggen. Dat iedereen het dan eigenlijk, of de beelden maar enkele exemplaren, dat iedereen het zo in de hand kon houden en kijken en niet op de computer aan hoefde te zetten. Maar we hebben gekeken naar de kwaliteit van het papier en de grootte van de letters. We hebben het groter laten maken, net zo groot als het woordenboek. En we hebben de voor- en de achterkant, de omslagen, hebben we mooie foto's genomen. Daar heeft Frank dan zijn bijdrage aan geleverd. Dat hij echt iets van Maasbree van heeft gemaakt, zeg maar. Ja. En mijn man heeft hij noemde het zelf, omdat hij wist dat hij ging overlijden, heeft hij het zelf het finale supplement genoemd. En hij heeft nog een kort woordje voor ons als familie erin gezet. Dat hebben wij ook, wij vonden dat wel passen in het supplement. En zelf als familie dan, Frank en mijn dochter Mieke en ik hebben een voorwoordje nog gemaakt. Met een leuke spreuk erin. Ja. Nou, lees maar eens voor. En mag inderdaad iets dichter bij de mond. De spreuk waar wij het voorwoord mee afsluiten is: nadat alles gezag en gedaan is er altijd een hoop meer gezag als gedaan. En dan was dat ook een typische uitspraak van Frits? Ik weet niet hoe hij er aan gekomen is, maar het staat er gewoon in. Ja. Dus het stond er gewoon bij. Leuke uitspraak. Die, in een interview met Hallo Pelemaas zei u dat het u opviel dat geëmigreerde familieleden van Frits nog veel oud-Britse woorden gebruikten. Wat voor woorden waren dat zo? Nou, dat zou ik zo niet durven zeggen. Alleen dat het hem opviel en dat de aanleiding was, omdat hij verzamelaar was, om woorden gaan op te schrijven. Dat was de aanleiding. Ja, maar hij schreef sowieso veel maar ik weet niet boeken. welke woorden. Ja, hij had al eerder boeken geschreven over Maasbree, zeg maar. Ja. En daar had hij ook al in 1983 en 1985 heeft hij een boek uitgegeven. En daar staan ook al verschillende bladzijden, ongeveer 10 bladzijden per boek, met dialectwoorden in. En toen had hij nog niet het idee om ooit een woordenboek gaan te maken. Ja. Zijn er nou ook nieuwe Britse woorden? Ik kijk ook even naar Frank. Nieuwe Britse woorden. Natuurlijk, er zijn altijd nieuwe woorden. Dus net werden al een heleboel andere woorden genoemd. Vaatwasser. Dat is eigenlijk gewoon een woord wat ontstaan is in de loop van de tijd. Ja. Dus zo komen er steeds weer nieuwe woorden bij. Ja, het dialect verandert natuurlijk ook. Daar hadden we het net ook al over. Wat is jullie indruk daarvan? Waar gaat het naartoe? Ik denk, Maasbree zie je wel echt wel duidelijk invloeden vanuit de Venlose. Dat zag je eigenlijk al eerder in de Bleekse. Dus in Bleek praten ze eigenlijk heel erg Venloos, zonder dat ze het eigenlijk in de gaten hebben. Dus dat is wel heel erg opvallend. Ja. En nou zie je eigenlijk hetzelfde gebeuren in Bree. Daar gaan mensen steeds meer Venlose accenten overnemen en uitspraken en woorden gebruiken. Ja. Dus er zit continu een bepaalde de verandering in. Ja. Ja. Welke Venlose woorden zijn het zo? Heb je daar voorbeelden bij in gedachten? Hand. Ja. Dat valt toch wel op, dat veel dat gewoon gebruiken. En balder zeggen de meeste, ook Maasbreenaren nog, maar de jeugd tegenwoordig die zegt bolder. Daar krijg je dat liedje Bolderker ook van. Ja.
Ja, in het liedje was het Bolderker, maar eigenlijk is het in Maasbrees Balder. Balder, Maar ja, voor het liedje is het natuurlijk wel leuk om Bolderker te zeggen. Dus dat verandert geleidelijk. Ja, het woordenboek van Frits dat heeft maar liefst 463 pagina's. En hij verzamelde dus jarenlang al die Britse woorden. Hoe verzamelde hij dat? Hoe kwam hij daaraan, aan al die woorden? Hij schreef die gewoon op. Hij had altijd... hij rookte en hij had de cheque bij zich. En dan had hij de briefjes in, een potloodje. En dan... een chequebudel. Dan schreef hij dat op. En dan noteerde hij dat weer op alfabet in zijn woordenboek. En ik denk dat hij sommige woorden misschien onthield, omdat hij een heel goed geheugen had. Ja. Ja, leuk dat verhaal met die cheque. Dat hij dan daar tijdens het roken die woorden opschrijft. Ja, herkenbaar beeld ook zie ik voor jou, Frank. Ja, zeker. Ja, leuk. Ja, daar had hij die briefjes in een cheque, etui, zeg maar. Dat was zijn geheugen, zijn agenda en dat wist precies wat hij moest doen. Ja. En van het oorspronkelijk woordenboek zijn er 750 gedrukt en ook volgens mij verkocht, allemaal. Hoe gaat het nou met het supplement? Dat gaan we binnenkort verkopen. Maar we hebben het in 1 april was het klaar, maar we hebben het toen niet aangedurfd vanwege de corona. Ja. En we hebben er toen ook doordat het de actualiteit, zal ik maar zeggen, van de corona kwam, hebben we besloten om er maar 250 te laten drukken in plaats van 500. Want ja, je wist helemaal niet van wat gaat er wel komen en wat gaat er allemaal niet meer komen. Ja. Dus hebben we het maar bij 250 stuks gelaten. Ja. Ik zie dat je nog wat wil zeggen, Frank. Okay. Leeft het nou echt het Brits in Maasbree? Verwachten jullie weer dat die 250 of misschien wel weer die 750 ook echt allemaal verkocht gaan worden? Ik denk van wel. Ja, want er hebben zich toch al 75 die hebben laten weten dat ze er interesse in hebben. En ja, er wordt regelmatig ook nog naar gevraagd, zeg maar. Ja, want jullie hebben van tevoren, voordat jullie het supplement gingen schrijven, ook een korte, even gepeild hoeveel interesse er eigenlijk was. En daar bleek wel veel interesse uit. Ja, er was de familie dan sowieso, maar vrienden van mijn dochter een bepaalde groep dan. En ik heb veel contact met In Lodewijk van Maasbree. Die gaat over de site Maasbree in Heden en Verleden. En die zei van ik zal eens vragen of er interesse in is. En ja, daar werd wel goed op gereageerd, zeg maar. Ja, een man of 100. Ja, ongeveer. Ja. Een woordje wat mij nou nog, wat ik nou typisch Maasbrees vind, wat we volgens mij ook weer niet hier in Helden en Panningen zeggen, is Vestenovend. Ja. Die de Vestenovend. Ja, dat weten we zelf eigenlijk ook niet. Dat hebben we al vaker gehoord. Het schijnt het enigste dorp te zijn in Limburg dat in het woordenboek dan, of in dit geval woordenboek Vestelovend staat. En ja, ik heb nog vaker gekeken, maar meestal is het vastelovend. Ook in Blerik of Venlo. Maar het enigste wat ik me kan bedenken, eronder staat iets van Vesseldag. Of het een dag mee te maken heeft. Wat is dat? Vesseldag, ja, wat was er? Vaste dag? Oh, ja. De Duitse Vesseldag. Of het daar dan... eigenlijk zou ik dat nog moeten kunnen vragen. Maar ja. Misschien weet onze taalkundige hier in de studio. Ja, dat daagt iets, maar ik weet het ook niet precies. Ik heb inderdaad dat versen. En als ik het goed heb onthouden, is het zelfs zo dat het vastelovend, dat helemaal niet met vasten te maken heeft. Maar met een of ander woord, ik weet niet meer wat het is, maar er is iets door elkaar gaan lopen, maar ik weet niet wat. Oké. Nog nazoekwerk, denk ik dan. Ik vind het wel een opvallend woord, omdat het inderdaad, voor zover ik weet, nergens anders gebruikt wordt. Ja, dat is typisch. Ja. Hij gaat het opzoeken, Frits Bakker, dus dan krijgen we het antwoord later nog. Frits was wel iemand die veel om Maasbree gaf, ook heel veel boeken schreef over de geschiedenis en over de taal. Is er nou wel een opvolger eigenlijk voor hem? Of zijn jullie dat? Ja, wij zijn het niet. Tenminste, ja. Nee, Frits was sowieso een uniek iemand.
Ja, dat was niet iemand die even deed opvolgen. Dus, want je hebt in het dorp vaak van die bekende gezichten. Mensen die dan veel weten van het dorp en van de geschiedenis. En in dit geval ook van de taal. Maar er is nog niet echt iemand die hem daarin opgevolgd is. Dus alleen kunnen wij nu verder met alles wat hij heeft nagelaten. Zeg maar, die foto's die hij verzameld heeft. Want er is op het moment ook nog een tentoonstelling in de bibliotheek met foto's van hem. En ook met veel teksten nog, die ook nog van hem. En ik zeg, en dit dan. En ja, hoe moet je zeggen, het is ook zo dat er op Peel en Maasnet, daar staan foto's op en documenten en alles wat Frits heeft nagelaten. Heel veel uit het archief ook van de gemeente. Dat kun je dan gebruiken bij de informatie bij de verzameling van Peel en Maasnet. Om de mensen ook weer die informatie te geven. Dus wat er staat kun je nog zoveel als mogelijk toch nog doorgeven. Ja, ligt er nog meer op stapel van wat hij allemaal heeft verzameld? Hoe bedoel je? Nou, dit woordenboek zat er dus nog aan te komen met allemaal woorden die hij nog had verzameld en allerlei foto's die nou tentoongesteld worden. Nou, hij zou eigenlijk, als het goed was, zou hij een boek gemaakt hebben met de verhalen van Graat Engels van Helden. En wie is dat? En Graat Engels was een... dat was iemand die verzamelde verhalen. Hij kwam op veel plaatsen. Hij was, dacht ik, ik weet niet meer precies, maar vanwege de landbouw of zo had hij een beroep waar hij op veel plaatsen kwam. En hij hoorde allerlei volksverhalen. Ja. En die had Ton Vereen opgeschreven. Die had Frits gekregen en Frits zou aan een boek beginnen. En hij had al 1 opgave voor als het boek klaar zou zijn. Maar ja, dat is dus niet doorgegaan. Ja. En gaat er nog iemand dat nog afmaken of niet? Ja, dat zou kunnen. Wat ook nog zou kunnen, waar hij ook nog heel veel informatie over heeft. Dat is in Maassbree is dat een heel gedoe geweest met het oude armenhuisje wat afgebroken is. Ja, Muski. En daar heeft hij ook heel veel informatie over. Daar zou echt zeker een boek over geschreven kunnen worden. Maar ja, wie gaat... Ja, je moet er tijd voor hebben, je moet het kunnen, je moet er interesse in hebben. Wie weet zit er tussen de luisteraars iemand die het interessant vindt en die zich eraan wil wagen. Ik zou zeggen, kom maar op, want het is ook jammer als het allemaal blijft liggen. Ja. En als het gebundeld zou kunnen worden, zeg maar. Ja, precies. We hebben nou deze uitzending hartstikke veel woorden besproken, Britse woorden. Hebben we nou nog typische of leuke Britse woorden gemist? Lees ik dat maar even voor. Ja. Ja, dat komt uit een oude advertentie nog, die mijn vader heeft gemaakt. Scheldwoorden. Patteraaf, grote deef, een graasbeer, en de fine, en de scherpe en de prengel. En een prengel? De prengel. En dat zijn allemaal Britse scheldwoorden. Ja. En voorbewegen, dat is heel typisch. Hompelen, schavelen, schodderen. En plagen deed men vroeger ook op allerlei manieren. Men pestte, transeneerde, judas, kleineerde en tumpte. Tumpen, dat was dat woord wat straks wat hekelen, wat Nico ook over had. Ja. En werken deed men ook, of was fommelen, knommelen, hampelen, hannissen, knungelen. Geen werken. Ja, ik hoor een aantal woorden die ik wel herken, maar ook weer een aantal woorden die volgens mij dan weer typisch Brits zijn, want die ik dan niet ken. Leuk om te horen. Ja. Nog nabranders aan leuke woorden? Jullie hebben het goed voorbereid met allemaal teksten. En, wat ik zelf wel leuk vind, wingst. Wingst, dat betekent scheef. En wie, met een vraagteken. Als je iemand iets vraagt en je verstaat het niet, of je weet niet precies hoe hij dat bedoelt, of zij, dan is het wie, wat zei je, bedoelen ze dan. Ja. En bijvoorbeeld, dat vind ik ook wel heel leuk, ga eens aan de kant staan, wiektegens. Oh ja. Dat ik erbij kan, wiektegens. Van wieken, van wijken. Als je dat nu zou zeggen, dan zouden ze je aankijken van waar heeft hij het over? Ja, Oud-Brits. Ja. Leuk.
Dat supplement komt dus binnenkort in de verkoop. Waar kunnen mensen het krijgen? Bij de bibliotheek, bij het Trostenmaatje en bij Koffieleut. Ja, ook de typische Britse zaakjes natuurlijk. Ja. Leuk. Nou, ga dat kopen zou ik zeggen, want er staan weer een boel leuke Britse woorden in. Dank voor jullie komst allemaal. Dit was de 3e aflevering van PNM Prot Plat. Ik dank mijn gasten Frans Bakker, Niek Wijnen, Koos Wijnen en Frank Wijnen. Ik dank Jort Theeuwen en Naomi Lela voor hun dialectwoorden. Stefan Jansen voor de technische ondersteuning en Bart Nelissen voor de redactionele ondersteuning. De volgende uitzending gaat over het Mijls dialect. De mazzel en wie is de volgende keer?